Devant vous passe le maréchal Ney. Maarschalk Ney. Il a derrière lui une partie de sa cavalerie qui le suit et qui vont se former à proximité de l'état-major de Sa Majesté Napoléon. Et l'empereur s'approche. De keizer betreedt het slagveld. Il porte sa tenue traditionnelle avec sa redingote grise, son bicorne avec la cocarde et passe en revue les troupes. Hij is uitgedost zoals we vandaag nog typisch herkennen. Met de typische hoed op het hoofd, de lange grijze jas. En hij inspecteert zijn troepen voor de veldslag. Il est entouré de ses maréchaux, de ses généraux, de ses aides de camp et qui le suit comme son ombre également, son fameux Mamelouk. Omringd door al zijn Pour bousculer Wellington, l'empereur a décidé d'une grande attaque sur l'aile gauche du dispositif allié à l'ouest de la route de Charleroi. Om de veld te destabiliseren. Het zijn soldaten die wat individueel of per groepjes van 2 tussenkomen om bij de vijand, onder andere onderofficieren, officieren of muziek uit te schakelen. Troepenbewegingen bij het heen en weer marcheren tussen Katedraal en hier het slagveld van Waterloo. L'artillerie s'apprête à lancer sa canonnade. De Grande Batterie is klaar, is opgesteld en maakt zich ook klaar om vuur te spuwen en kanonballen naar de overkant van het slagveld, naar de geallieerde troepen, waarvan slechts een heel klein gedeelte aan het front staan, de meeste eigenlijk wat verscholen achter de heuvelrug, wat zeker in hun voordeel speelt. Il est maintenant 14 heures et la division Alix commandée par le général Quillot, suivie par les divisions d'Onzelot, Marconnier et Durut, toutes en formation serrée, passe maintenant à l'attaque. Wanneer de kanonnen klaar zullen zijn, zal het ondertussen ongeveer 14 uur zijn en zal de eenheid van Alix en generaal Quillot, gevolgd door de divisies d'Onzelot, Marconnier en Durut, allen informatie ten aanval gaan. La préparation d'artillerie est effectuée par une batterie de 80 pièces qui vont s'avérer très efficaces dans un premier temps. Totaal worden er 80 kanonnen aangevoerd. De Grande Batterie te vormen. Je peux les mettre? Cela explique donc qu'à la différence d'aujourd'hui, les troupes soient si chamarrées avec des couleurs aussi distinctives les unes vis-à-vis des autres. Dat is ook de reden waarom we hier nog niet kunnen spreken over camouflage. Het is net de bedoeling dat de verschillende troepen goed herkenbaar en zichtbaar zijn, zodat de bevelvoerders kunnen aangeven
welke trompenbeweging ze graag zouden hebben. Trois armes vont donc se mettre en place progressivement. L'artillerie, qui sera ensuite suivie de la cavalerie elle-même, appuyée par une troupe d'infanterie, comme nous allons le voir avec le bataillon principal. Et l'artillerie alliée est en train de riposter. Terwijl de grondbatterie met de kanonnen bezig is, laten ze zich aan de overkant van het slagveld uiteraard niet doen. En is er een geallieerde artillerie die voor retour zorgt. De kennelijke herder van Napoleon vindt u hoofdzakelijk terug achteraan de opstelling. Tandis que Napoléon s'apprête à lancer les premiers bataillons, l'artillerie adverse parvient à atteindre les premières lignes. Maar ook de schoten van de geallieerde artillerie zijn zeer efficiënt. We beginnen ook in te hakken op de Franse infanterie. Le départ du premier bataillon léger est décidé et s'installe en déploiement. De eerste schermutselingen gaan eraan beginnen. Tirailleurs rukken aan. De voorhoede van de Franse infanterie die een algemene aanval zal lanceren op de oostelijke vleugel op het slagveld. Les tirs se font maintenant de plus en plus pressants et un rideau de tirailleurs va s'installer pour commencer le feu. We zullen aan de artilleurs vragen van iets minder ver te schieten. De chaque côté, les premières lignes s'avancent. Pendant que l'armée française gagne ses positions de combat, au même moment, l'armée prussienne marche pour rejoindre le duc de Wellington. L'attaque de Drouet-d'Erlon est enfin lancée. De Franse infanterie vordert in grote massa's. Het stelt de grote aanvallen van Drouet-d'Erlon voor op de rechterflank en de linkerflank van de geallieerden. Comme l'a très bien dit le maréchal Ney, le comte d'Erlon comprendra que c'est par la gauche au lieu de la droite que l'attaque commencera. Communiquez cette nouvelle disposition au général Rey. De staf verwacht dat Drouet-d'Erlon perfect weet wat hij moet uitvoeren en dat hij de aanval moet concentreren op het centrumrechtse gedeelte van de geallieerde troepen.
La première ligne française va atteindre maintenant le chemin d'O1 tenu par les Anglo-Hollandais. De eerste Franse troepen komen aan ter hoogte van de chemin de O1, waar de geallieerde troepen stand houden. Dernière minute, qui a fait toute la campagne en habit civil et chapeau haute forme. Het is bij deze aanval dat ook Picton zal sterven, een zeer bekende en geliefde figuur van het Britse leger. Hij wordt geraakt door een kogel in het hoofd bij het begin van de veldslag. Heeft koers geschoten. We moeten rekening mee houden dat de wapens van toen, de musketten waarmee gevuurd wordt, absoluut niet zo efficiënt zijn als vuurwapens van vandaag. De eigenlijke trefkracht is eigenlijk gesteld op basis van zoveel mogelijk kogels afvuren en hopen dat er zoveel mogelijk raken aan zijn. La colonne Marconnais a plus de succès que celle de Gonflot. Elle va maintenant couronner la crête, tirer sans relâche et entamer. Formatie op te stellen in de terrein. Dan worden ze dus blootgesteld aan de geallieerde cavalerie. Die laten dat zij ambulances hebben die op het veld komen om de slachtoffers te evacueren. Daar waar de geallieerden hoofdzakelijk in de velden bevestigd is. Le 6e corps de Lobon a été envoyé au camp des Prussiens. Il sait être à proximité. Die wordt uitgestuurd naar de kruisers. Dat betekent dat er wat afvallen tussen de La cavalerie s'apprête à lancer ses premières charges. Eén verzameld de Franse cavalerie en een gezamenlijk grote aanval uit te voeren. Mais Wellington ne s'en laisse pas compter. Et maintenant, il faut soutenir ce qui est fait. Hij vindt dat ze er nu te vroeg aan begonnen zijn. Maar aangezien ze nu toch begonnen zijn, wil hij de aanval wel ondersteunen. Il donne alors l'ordre au corps de Kellerman avec 2 divisions de cuirassiers, de dragons et de carabiniers et la division de grosse cavalerie de la garde du général Guyot de soutenir le mouvement. Napoleon, die weet dat hij een trouwe maarschalk is, heeft er nog wat extra cavalerie om de aanvallen uit te voeren. Onder andere cuirassiers die in de strijd gedeeld worden. Et comme vous l'avez remarqué, les carrés britanniques ont attendu résolument la cavalerie, aussi bien versée sur elle qu'à bout portant. Zoals je hebt kunnen zien, moeten we uiteraard terugtrekken. Zij konden de carristen niet doorbreken. Tegendeel, ze waren een grote schietschijf voor de infanteristen die in carré opgesteld stonden. Eens de ruiterij weg is, kunnen Les attaques de cavalerie se font front contre les carrés britanniques. De Fransen proberen het nogmaals. Britse en geallieerde carrés aanvallen. À cet instant, le prince d'Orange qui est blessé va devoir quitter le champ de bataille. Het is rond deze tijd dat de prins Willem van Oranje gekwetst raakt op het slagveld en hij het slagveld moet verlaten. Hij zal verzorgd worden in het veldhospitaal van Mont-Saint-Jean. Il vient d'être informé de l'arrivée prochaine du corps de von Zieten. Et Wellington a renforcé son centre et sa droite. Wellington versterkt zijn centrum en zijn rechterlinie een heel eind om het hoofd te bieden. Les brigades de Vivian, Vandeleur sont postées en second ligne pour soutenir les troupes déployées le long des chemins de la...
général Chassé, officier hollandais qui a fait toutes les campagnes de l'Empire, lance contre les grenadiers les 3000 hommes de troupes fraîches de la brigade Detmers. Chassé, 10 uur voor de Belgisch-Nederlandse troepen. Ook Napoleon zoekt schutting in de carré en observeert wat er nog op het slagveld gebeurt. Het moet dus stilaan doordringen dat het niet meer goed komt. Succès de l'attaque des brigades d'Adam, Vivian et Hitler, conjugué avec le mouvement général de la ligne anglaise, va entraîner l'écroulement brutal et définitif du corps de Berlin. Wat er overschiet van Franse infanterie, onder andere in het komst, zal bij de massale oproeping van de geallieerde troepen uit elkaar vallen. La S1 qui était si chèrement conquise est maintenant abandonnée sans combat, pleine de morts et de blessés. De Franse troepen die erin geslaagd waren van La Saint te veroveren, laten de groepen leeg achter, vol doden en Franse soldaten. Mais le maréchal Ney, sans aide de camp, l'épée à la main, tête nue, embarrassé de ses bottes, apostrophe Drouet, entraîné par la déroute de ses régiments, lui disant « D'Erlon, si nous en réchappons, toi et moi, nous serons pendus. » L'empereur s'apprête à quitter le champ de bataille. De keizer maakt zich klaar om het slagveld te verlaten, onder druk van zijn staf. Pendant ce temps, les Prussiens ont déployé une batterie à cheval dont les boulets vont semer la panique. Et en un élan, ils vont manipuler les flots de résistance et pénétrer les derniers éléments qui restent à proximité. Al wat er nog overblijft van Franse troepen op het slagveld wordt verdreven door de Russische linie van de artillerie deze keer. L'empereur salue ses dernières troupes. Vive l'empereur! De keizer brengt nog een vloed. Pendant ce temps, Cambronne, qui a été blessé à la tête, est tombé inanimé et a été fait dans les positions impossibles à tenir. Ralph van Brom, ondertussen gekwetst, houdt ook niet meer stand. Lui qui a combattu avec ses troupes a tenu tête jusqu'au bout. Van Brom is een van de mannen die tot het laatste stand heeft gehouden op het slagveld. Et reprenant ses forces comme un seul homme, Cambronne fait tirer le dernier carré de façon désespérée. Cambron, de wanhoop nabij, vraagt aan die laatste carré om nog te blijven vuren. Te redden wat er te redden valt.
Dans toute cette cohue, les bataillons de la garde sont presque les seuls à faire bonne contenance au prix de lourdes pertes. In heel het tumult van het rond van de veldslag is het eigenlijk de keizerlijke garde die al zijn best doet om nog stand te houden. La ligne, mais aussi les grenadiers sont soumis au feu de la batterie Gardiner. Zowel de linietroepen als de grenadiers van de garde staan onder hevig artillerievuur. Le duc de Wellington est à vos côtés et pendant ce temps, l'empereur interprété par Mark Schneider salue l'ensemble des participants. En de keizer komt ook nog eens langs. Mark Schneider. Voor een laatste ere saluut. L'ensemble de la coordination des troupes était assuré par Frankie Simon. We danken ook Frankie Simon voor het geheel en de coördinatie van de troepen op het slagveld.